Beste SBG-relatie. De maand oktober staat voor de deur en bij de Stichting Surinaams Bijbelgenootschap staat deze maand bekend als Oktobermaand, Bijbelmaand. Samen met u willen wij deze gelegenheid aangrijpen om samen stil te staan bij dit bijzondere moment. Om gezamenlijk de kracht van het woord van God te onderkennen en om dit woord toegankelijk te maken voor iedereen. Daarom onze slogan, de Bijbel voor iedereen. Het SBG zet zich al bijna 60 jaar in om mensen te bereiken met de levensveranderende boodschap van de Bijbel. Want één boek kan een persoonlijk leven veranderen, maar ook een heel gezin, een school of zelfs een heel gemeenschap in beweging brengen. Daarom nodigen wij u van harte uit om in deze Oktobermaand Bijbelmaand samen met ons een blijvende impact te maken. Hoe kunt u dat doen? Door te bidden voor het werk van het SBG en onze vele vertaalprojecten, ten behoeve van mensen die nog wachten op de complete Bijbel in hun eigen moedertaal. Door de Bijbel te delen in uw omgeving en over het werk van het SBG te vertellen en het belang van Bijbelverspreiding en Bijbelbetrokkenheid. Door het Bijbelwerk financieel te ondersteunen, zodat wij Bijbels en kinderbijbels kunnen blijven verspreiden in stad, district en in het binnenland. Bent u reeds SBG-donateur? Grijp dan nu de kans om uw donatie te verhogen en om anderen ook te inspireren om het Bijbelwerk te ondersteunen. Elke bijdrage, groot of klein, helpt ons om Gods woord dichter bij mensen te brengen. Samen kunnen wij levens raken en hoop brengen waar er duisternis heerst. Wij nodigen u uit om tijdens deze Bijbelmaand uw hart te verbinden aan ons werk. Laten wij samen het woord van God zichtbaar maken in Suriname en verder. Hartelijk dank voor uw betrokkenheid en uw steun.